Twan Versput, teamrijder van Point 7 en Surf Center. Ik heb gisteren voor het eerst met de 5.0 van de 5.0 AC1 heb ik gevaren en ik wil jullie eigenlijk even wat tips en tricks gaan delen, zodat jullie zo meteen optimaal voorbereid het water op kunnen. Zoals jullie kunnen zien staat op het zeil zelf extension 26. Ik zelf gebruik hem op 24 omdat ik denk dat de mastlengte ietsje langer is dan aangegeven staat op het zeil zelf. Ik hou er zelf van, helemaal in de kleine maatjes, om met ietsje minder downhill te varen, zodat het boord heel neutraal blijft liggen. Dus vandaar dat ik hem ietsje korter vaar als staat aangegeven. Kijk, ik ga jullie even wat dingen vertellen over waar ik mijn giekpositie heb, de gieklengte en waarom ik daarin bepaalde keuzes maak. We beginnen even met de clue van het zeil. Ik gebruik zelf een adjustable outwall system, zodat ik een beetje mijn zeil kan aanpassen aan de wind die er staat. Ook als ik wel even een stukje op wind terug moet varen, dan wordt het een stuk makkelijker. Ik lus hem 1 keer door het oog heen. Dat heeft ermee te maken dat als ik 2 keer doe, vind ik zelf dat het zeil er wat indirecter door wordt. Hierdoor heb ik een wat directere power op mijn achterste hand zitten. Voor de rest, op het zeil staat 1,74. Dat is ook de maat die ik zelf gebruik als ik ermee ga slalommen. Voor speed zelf gebruik ik hem 2 centimeter korter. Hierdoor komt het zeil direct tegen de giek aan te liggen. Dus ik kan het zeil wat boller varen. Hij heeft daardoor ook wat directere feeling op de achterste hand, wat weer beter voor je acceleratie is. Dus dat is de keuze die ik daarin heb gemaakt ten opzichte van slalom. Kijken naar de trapezelijn. Ik gebruik van Point 7 de 30 tot en met 36 inch. Ik vaar ze op z'n allerkortst 30 inch. Voor speed vaar ik zelf een zittrapeze. Dat vind ik wat lekkerder. Ik kan beter het zeil lokken, ik kan beter de power overbrengen op de trapezenlijnen en daardoor beter ook accelereren en hogere snelheden halen. Als we gaan naar de giekhoogte. De giekhoogte die ik zelf vaar is ongeveer 4-5 centimeter onder het midden van het zeil. Ik vind het zelf lekker om de giek ietsje hoger te varen. Je ziet een aantal jongens die heel snel zijn, die varen hem op de allerlaagste positie om zo lock-in mogelijk te zijn. Ik ben vrij lang, ik ben zelf richting de 2 meter. Dus ik vind het lekker om het giekje ietsje hoger te hebben, zodat ik mijn voorste hand goed kan strekken en daardoor mijn positie heel goed vast kan houden. Dan gaan we eigenlijk naar mijn mening naar, ik denk, het belangrijkste gedeelte van de trim van je zeil, en dat is de leech. Er staat een hele mooie sticker in het zeil bij Point 7 en die geeft eigenlijk aan waar, als je hem de eerste keer gebruikt, je hem tot aan moet doortrekken. Een heel goed uitgangspunt. Ik denk dat als je hem deze aanhoudt, dat je zeker gelijk uit de voeten kan met het zeil. Ik zelf voor speed denk ik gebruik een klein beetje meer downhill dan voor slalom mensen gebruiken. Ik kijk altijd naar dit paneel. Wat hij hier moet doen met name, en dat zie je ook aan deze lat, is dat hij goed wegvalt naar beneden. Met Point 7 hebben we een beetje andere leads dan de meeste andere zeilmakers gebruiken, of andere merken gebruiken. Wij zorgen ervoor dat met name in de mid-leads het zeil enorm wegvalt, en daar je een uitlaat hebt. En in de top komt hij weer terug. Dus het is vooral belangrijk dat hij in het middengedeelte van je zeil, dat hij daar goed opent. Dus ik trek hem tot dit punt door. Dus je kunt een beetje aanhouden tot ongeveer 2/3 van de lat. Dus de tweede lat boven de giek. Als je hem daar tot aan doortrekt, dan heb je genoeg downhill erin zitten voor zo hoog mogelijke snelheden te halen. Dus ik zou dat zelf aanhouden. Ik gebruik overigens gewoon de standaard mast van Point 7 in de zeilen, een 370 K97 mast. Dus die masten zijn voor dit jaar voor het eerst, heeft Point 7 die in de range. Ik heb de oude masten ook erin gevaren, de Black Prime masten zijn dat geloof ik. Die doen het prima, werken ook super. Ik merk een klein beetje verschil tussen de masten. De nieuwe masten zijn wat softer en maken met name in het hoogste windbereik net dat je even wat een relaxte zeil in je handen hebt. Maar ze doen qua performance zeker niet voor elkaar onder. Mochten jullie nog vragen hebben, of ook over andere maten uit de range van Point 7, het maakt niet uit of het nou freeride of free race of de volledige slalomzeilen zijn. Laat het mij weten, stel je vragen in de comments onderaan dit filmpje, dan ga ik ze proberen zoveel mogelijk te beantwoorden. Ik zie jullie op het water.